Beleef in deze dagdroom een erotische strandwandeling met Romeo. Luister goed naar mijn stem en laat je meevoeren in de dagdroom. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga rustig liggen. Haal ontspannen vanuit je buik adem. Want dat geeft rust. Kracht en zelfvertrouwen. Haal ontspannen adem vanuit je buik. En ik wil je vragen je eerst even na de tel van 3 goed uit te rekken. Daar gaan we. 1, 2, 3. Rek jezelf goed uit. Strek jezelf goed uit. En ontspan. En voel de rust in je komen. En zoek een vaste plek uit om naar te kijken. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga goed liggen, zodat je de gehele dagdroom rustig en ontspannen kunt blijven liggen. En blijf rustig kijken naar het vaste punt wat jij hebt uitgekozen. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga rustig en ontspannen liggen. Ik wil je nu vragen om na de tel van 3 heel diep in te ademen en daarna een zucht te laten waarin je alle adem in één keer vrijlaat. Na de tel van 3. 1, 2, 3. Haal diep adem en zucht uit. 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 Laatste keer. Haal diep adem en zucht uit. Haal nu maar weer normaal adem. En kijk naar het vaste punt. Blijf rustig liggen en ontspan. Blijf rustig en ontspannen liggen. En kijk naar het vaste punt wat jij hebt uitgekozen. Richt je aandacht nu op je voeten en je benen. Richt je aandacht op je voeten en je benen. En ontspan deze. Ontspan je benen en je voeten. Blijf kijken naar het vaste punt. Blijf rustig kijken naar het vaste punt. En richt je aandacht op je bilspieren. Ontspan je bilspieren. Ontspan je bilspieren. Blijf rustig liggen en kijk naar het vaste punt. Ook al wordt het wat moeilijker, blijf rustig kijken naar het vaste punt. Richt je aandacht op je rugspieren. Richt je aandacht op je rugspieren. En ontspan je rugspieren. Ontspan je rugspieren. En blijf kijken naar het vaste punt. Richt nu je aandacht op je armspieren. Ontspan je armspieren. Ontspan je armspieren. En blijf kijken naar het vaste punt. Ontspan je armspieren. Richt nu je aandacht op je buik. Op je buikspieren. Ontspan je buik.
Ontspan lekker je buik en blijf rustig kijken naar het vaste punt. Ook al wordt het nu echt moeilijker. Blijf kijken naar het vaste punt. Ontspan nu je borstspieren. Richt je aandacht op je borstspieren. Ontspan je borstspieren. Je ademhaling gaat helemaal automatisch. Dus ontspan je borstspieren. Ontspan je borstspieren. Blijf kijken naar het vaste punt en richt je aandacht op je nekspieren. Ontspan je nekspieren. Ontspan je nekspieren. Ontspan je nekspieren en blijf rustig kijken naar het vaste punt. Richt nu je aandacht op je halsspieren. Ontspan je halsspieren. Ontspan je halsspieren. Blijf kijken naar het vaste punt en richt je aandacht op je achterhoofd, achterhoofdspieren. Ontspan je achterhoofdspieren. Ontspan je achterhoofdspieren. En blijf kijken naar het vaste punt. Richt nu je aandacht op je gezichtsspieren, de spieren in jouw gezicht. Ontspan je voorhoofdspieren. Ontspan je voorhoofdspieren. Ontspan je wangen, je kin en je mondspieren. Ontspan je wang, kin en mondspieren. Ontspan. Ontspan. En kijk naar het vaste punt. Ook al zie je dit niet meer zo goed. Ontspan je gezichtsspieren. Ontspan. Je oogleden zijn nu zwaar. En ook deze wil je ontspannen. Deze wil je het liefst sluiten. Daarom ontspan je oogspieren en sluit je ogen. Sluit je ogen en ontspan. Ontspan en droom maar weg op je ademhaling. Je ademhaling is net een golf. Een golf die opkomt als je inademt en daalt als je uitademt. Ga mee op je ademhaling en drijf weg in een diepe slaap. Ontspan en drijf weg op de golven van je ademhaling. Ontspan en drijf weg, steeds dieper in slaap. Heerlijk ontspannen, in slaap, wegdrijven naar een diepe, rustige, ontspannen slaap. Je voelt jezelf heerlijk ontspannen, maar bij de tel van de 5 zul je in jouw diepste slaap en ontspanning gaan verkeren. Daar gaan we. 1. Je gaat diep en ontspannen slapen bij de tel van 5. 2. Je slaapt nu al dieper,
Maar het kan nog dieper. Bij de tel van vijf verkeer jij in jouw diepste slaap en ontspanning. 3. Je bent heerlijk diep ontspannen. En bij de tel van vijf verkeer jij in jouw diepste slaap. 4. Je bent bijna in jouw allerdiepste slaap, in jouw diepste ontspanning. Bij de tel van vijf verkeer jij in jouw diepste slaap en ontspanning. 5. Je bent heerlijk diep en ontspannen in jouw diepste slaap. Let op, wanneer jij jonger dan 18 jaar bent, word je nu wakker. Deze dagdroom is namelijk voor mensen van 18 jaar en ouder. Je bent van harte welkom om alle andere dagdromen te beleven. Maar helaas voor jou, als je jonger bent dan 18 jaar, word jij na de tel van 3 wakker. Daar gaan we. 1, 2 en 3. Je bent nu fris en monter wakker. Tijdens de dagdroom blijven al je zintuigen alert. Mocht je iets ongewoons waarnemen, word je alert en kwiekwakker en zult adequaat op elke situatie reageren. Jij bent heerlijk relaxed en je hebt jouw ogen dicht. Toch zie je alles glashelder voor jou. Je staat op een hagelwit strand. De zon schijnt en er staat een heerlijk briesje. De palmbomen op het strand ruisen in de wind. Je bent op een locatie uit je dromen. Maar het wordt pas echt magisch als je hem ziet. Romeo, een prachtige man. Een man met een gespierde bovenlichaam en benen, een flinke bobbel in zijn zwembroek, brede schouders, sterke boven- en onderarmen, grote maar zachte handen en een lief gezicht. Volle lippen, lippen om te zoenen. Een zelfverzekerde houding en glimlach. En met vriendelijke ogen. Met een oogopslag om in te verdrinken. Zijn lichaam is perfect. Slank, edoch gespierd, atletisch, met mooie billen. Hij lacht nu hij naar je toe loopt. Zijn tred is zelfverzekerd. Door zijn verlangen naar jou. En dat neemt jou jouw adem. En je voelt vlinders in je buik, van verwachting en opwinding. Want tezamen met die soepele borstspieren, die deinen bij elke gang van Romeo, roept hij een oerlust in jou los. Nu hij zo dicht bij jou staat, kan je hem ook ruiken. De geur maakt jou wild van verlangen en je kunt je nog maar net beheersen. Romeo gaat vlak voor jou staan. Kijkt met zijn prachtige, verlangende ogen op jou neer. En hij vraagt jou of hij jou mag kussen. En dat wil jij. Met heel je wezen en zijn. Hij kust jou intens. Intens op de lippen. Zijn lippen zijn vol en zacht. En zijn zoen is honingzoet. Er schiet een rilling, een flits van kippenvel, van puur genot over jouw rug. Met moeite verbreken jullie het contact van jullie lippen. Romeo kijkt jou aan en neemt jou teder bij de hand. Draait zich naar de zee en neemt jou mee naar de branding. De golven rollen rustig op het strand. De zon speelt over het water. En jij kunt jouw geluk niet op. Dit moment is waarlijk magisch. Helemaal omdat Romeo zo heerlijk ruikt. Mannelijk,
fris en ook beschermend. Jullie lopen tot je enkels in het water en beginnen rustig en genietend langs de waterrand te lopen. Regelmatig komen Romeo's schouder en heup tegen jou aan. En als hij dan nog daarbij ondeugend jou aankijkt, lopen de rillingen van genot over jouw rug. Kippenvel lekker, vind jij dat? Al luisterend naar de golven, lopen jullie door de branding. Af en toe staan jullie stil. Draaien naar elkaar toe. Romeo leunt dan met zijn mannelijk, edoch verrassende, zachte borst en heerlijke onderbuik tegen jou aan. En jullie kussen elkaar dan intens en lang. Romeo's lippen gaan iets van één en jullie tongen verstrengelen zich met elkaar. Jouw genot kan niet op. Jij bent nu intens gelukkig. Ik laat jullie de komende 10 minuten met rust. In deze 10 minuten zullen jullie wandelen met elkaar, elkaar strelen, elkaars lichaam voelen terwijl ze tegen elkaar aanwrijven en heerlijk tongzoenen. Kortom, jullie zullen intens van elkaar genieten. En er zullen regelmatig rillingen en flitsen van kippenvel en intens genot over jouw rug spelen. Als ik na 10 minuten weer terugkom, heb jij in deze dagdroom ruim 4 uren met Romeo gewandeld, zijn lichaam gevoeld, zijn lichaam gestreeld, heerlijk getongzoend en van elkaars geur en aanwezigheid intens hebben genoten. Je krijgt gedurende deze tijd, deze 4 uren, regelmatig rillingen en flitsen van kippenvel en intens genot over jouw rug.
Hallo, daar ben ik weer. Jij en Romeo hebben uren van elkaar genoten. En deze belevenis, de geur van Romeo, zijn lichaam, zijn sterke armen en onderarmen, zijn grote maar zachte handen, zijn vruchtbare bubbel in zijn zwembroek en zijn mannelijke borstkast, zijn aanrakingen en streelingen, zijn lippen op de jouwe en zijn heerlijke tong spelend met jouw tong, zul jij na deze dagdroom de gehele dag nog voelen. En denk jij vandaag nog terug aan deze dagdroom, krijg je steeds opnieuw rillingen en flitsen van kippenvel en intens genot over jouw rug. Zo intens heb jij genoten van deze droom. Jij en Romeo nemen nu afscheid van elkaar. Hij vlijt zijn lichaam voor de laatste maal tegen je aan en kijkt jou verlangend aan. Een laatste maal kust hij jou intens en zegt jou: ik zie jou graag en wil jou graag snel weer zien. Je komt weer vanuit je dagdroom terug in de realiteit. Bij de tel van drie word je weer wakker, heerlijk ontspannen, vrij van mij als je begeleider en vrij van mijn stem. Echt opgeladen, vol positieve energie. En als je weer wakker bent, bij de tel van drie, blijf je dat intense dagdroomgevoel tot in je diepste vezels in je hele lichaam de komende 24 uur aanvoelen. Daar gaan we. 1. Bij de tel van 3 word je weer wakker, heerlijk ontspannen, alert, vrij van mij als je begeleider en vrij van mijn stem. Heerlijk opgeladen, vol van positieve energie. En de komende 24 uur, als je weer wakker bent, bij de tel van 3, blijf dat intense dagdroomgevoel tot in je diepste vezels in je lichaam aanvoelen. 2. Bij de tel van 3 word je weer wakker, heerlijk ontspannen, alert, vrij van mij als je begeleider en vrij van mijn stem. Heerlijk opgeladen, vol van positieve energie. En de komende 24 uur, als je weer wakker bent, bij de tel van 3, blijf je dat intense dagdroomgevoel tot in je diepste vezels in je lichaam aanvoelen. 3. Je bent weer wakker. Je voelt de heerlijke ontspanning. Je bent alert. Je bent nu vrij van mij als je begeleider en vrij van mijn stem. Je voelt je heerlijk ontspannen. Je voelt je vol positieve energie. En de komende 24 uur zal in je lichaam deze intense dagdroomgevoel tot in de diepste vezels aanhouden. Hartelijk dank dat je de dagdroom met mij wilde beleven. Tot een volgende keer. Abonneer jezelf op mijn kanaal voor de komende fabeltastische dagdromen, waarvan je net zo gaat genieten. Ik wens jou nog een hele prettige dag. En geniet nog maar met volle teugen van jouw dagdroom.